Lieve, lieve broeders en zusters, wat geweldig dat jullie luisteren naar deze nieuwe video. Deze video ga ik lezen uit Lucas 15. En in Lucas 15 vers 1 tot en met vers 10 staat iets geweldigs. Ik ga het voor jullie lezen en ik bid dat jullie deze tekst zullen begrijpen. Vader, en ieder die mijn stem kan horen, en ieder die ver van u is, en ieder die u mist, en ieder die u weer in hun leven wil, dit gebed en deze tekst is voor jou. Ik bid dat je deze tekst zal luisteren, beluisteren met een open hart. Ik bid dat je zal weten dat God jou roept, dat hij jou heeft geschapen met een doel, dat hij jou lief heeft en dat hij altijd op jou wacht. Hij roept jouw naam en antwoord vandaag. Geef je hart aan hem en laat je leiden door zijn geest. We gaan beginnen met het lezen. De tolontvangers en andere mensen met een slechte naam kwamen vaak naar Jezus luisteren. Dat lokte de kritiek van de farizeeërs en de godsdienstleraars uit. Zij vonden het een schande dat hij zich met zulk soort mensen bemoeide. Hij ging zelfs met hen eten. Om hun duidelijk te maken waarom hij dat deed, zei hij: als u nu eens 100 schapen had en één ervan raakte verdwaald, wat zou u dan doen? Het zoeken, net zolang tot u het vond. De andere 99 zou u gewoon laten grazen. Als u het verdwaalde schaap dan vond, zou u uw vrienden en buren bij elkaar roepen en zeggen: luister, mijn schaap was verdwaald en ik heb het teruggevonden. Zijn jullie ook niet blij? Zo is het ook in de hemel. Meer blijdschap over één zondaar die bij God terugkomt dan over 99 anderen die niet verdwaald waren. Of denk eens aan een vrouw die 10 zilveren muntjes had en één ervan verloor. Zou ze niet een lamp aansteken en overal zoeken en het hele huis aanvegen tot ze de munt vond? Ze zou haar vriendinnen en buurvrouwen bij elkaar roepen en zeggen: zijn jullie ook niet blij dat ik de zilveren munt die ik kwijt was weer heb gevonden? Ik zeg u dat er bij de engelen van God een grote blijdschap is als één zondaar bij God terugkomt. Amen, broeders en zusters. Deze tekst is wonderbaarlijk, waarachtig en krachtig. Jezus legt hier uit hoe kostbaar jullie zijn in zijn ogen. Dat ook al heeft hij 99 schapen, dat ene schaapje, hij gaat op zoek naar jou. Hij roept jou. Hij wil jou terug. Hij wil jou. Hij wil jouw hele hart. Hij wil jouw hele ziel en jouw hele verstand. Hij wil jouw hele leven. Zullen wij vandaag bidden dat wij ons hele leven aan God gaan geven en dat wij dit verhaal lezen in de Bijbel met een open hart. En ik bid dat jullie het ook allemaal zullen begrijpen hoe kostbaar je bent in Gods ogen. Ja, hij roept jouw naam. Hij kent jou. Hij heeft jou geschapen en geweven in de moederschoot. Tegenwoordig dat mensen vaak denken: oh, het is zo'n grote wereld en ik ben maar een klein mens. Nee, God kent jou. De schepper en de maker van hemel en aarde, die kent jou. Hij kent jouw hart. Hij kent al je noden. Hij kent jou van binnen en van buiten. En vandaag is de dag dat hij jou roept. Gaan wij antwoorden, broeders en zusters? Laten we samen zijn aangezicht zoeken. O Vader, dank u wel voor uw wonderbaarlijke woord. Dank u wel voor deze prachtige teksten in Lucas. Dank u wel dat wij uw woord mogen lezen en dat uw woord waarheid mag zijn in onze harten. Ik bid voor ieder die ver van u is, ieder die niet meer met u praat en ieder die niet meer bidt, die geen relatie meer met u heeft. Ik bid voor ieder dat zij allemaal weer terug zullen komen naar u, dat ze zullen knielen voor uw troon. En ja, jullie mogen ook knielen als jullie de mogelijkheid daarvoor hebben. Open je hart voor hem. Spreek al je zorgen naar hem uit en zeg: Vader, vergeef mij voor alle keren dat ik u alleen heb gelaten. Voor alle keren dat ik dacht dat ik het in mijn eigen kracht kon. We kunnen het niet zonder u, o Heer. We hebben uw kracht nodig, uw wijsheid, uw liefde. We hebben uw geest nodig. Heilige Geest, wil u door ons heen werken? Wil u ons kracht geven en wijsheid hoe te handelen en wat
wat te zeggen in bepaalde situaties. We willen terugkomen naar u. We hebben u nodig, Heer. Wil u ons vergeven voor alle dagen dat we zijn opgestaan zonder te bidden en de dag zijn begonnen zonder u. Vader, we hebben u nodig dag in en dag uit. We willen u welkom heten in ons leven. We willen een nieuwe en frisse start met u maken, Heer Vader. Voor ieder die gebroken is en die pijn heeft. Hij roept jou. Hij is op zoek naar jou. Jij bent het schaapje waar hij naar op zoek is. Jij bent het muntje waar hij naar op zoek is. Ja, hij zoekt jou en hij roept je bij je naam. Broeders en zusters, laat de duivel je niet beduvelen. Laat hem niet jou bedriegen. Hij liegt. God houdt van jou. Hij wil niet dat je sterft. Hij wil niet dat je doodgaat. Voor de mensen die depressieve gedachten hebben, voor de mensen die duistere gedachten hebben, God houdt van jou. Hij heeft een plan met jouw leven, specifiek met jou. Hij zoekt jou. Lees dit verhaal. Neem het in je op en zie jezelf als dat schaapje. De hemel juicht wanneer iemand terugkomt bij de Vader. Laat dit niet nog langer liggen. Pak het op. Ga hiermee aan de slag. Ik heb heel veel video's waarbij je mee kan bidden als je zelf misschien het moeilijk vindt. Laat dit een nieuw begin zijn en een frisse start met hem. Iedere dag opnieuw kan je opstaan. Simpelweg te zeggen, Heer, wil u mij vandaag helpen? Ik ben weggevallen, ben u kwijt, Heer, maar nu wil ik u weer terug. Vader, wil u weer in de harten komen van deze broeders en zusters. En ieder die dit gebed heeft geluisterd met een open hart, met een blij hart, wil u de harten weer vullen met uw Heilige Geest. Wil u ze weer leiden naar u, Heer. Dat ze weer een licht mogen zijn in de duisternis. Dat ze uw kracht mogen ervaren dag in en dag uit. Dat ze mogen weten dat ze uw kinderen zijn. Dat ze hier niet zomaar zijn zonder doel. Maar dat u een plan met ze heeft. En dat ze dit ook mogen in hun leven mogen volbrengen in de machtige naam van Jezus. Onze redder die gestorven is aan het kruis voor ieder die mijn stem kan horen. Voor ieder die mee heeft geluisterd. Voor ieder die mee heeft gebeden. Dit gebed is voor jou. Hij gaat door jou heen werken. Hij gaat je aansterken. Hij gaat je leiden. Hij gaat je bevrijden. Ja, Vader, dank u wel dat u het al gedaan heeft. Dank u wel dat u het werk al begonnen bent in ons, Heer. Dank u wel dat u werkt wanneer wij het niet eens merken. Dank u wel dat u de harten van ieder die dit gebed heeft gehoord zal aanraken. Dank u wel dat u ieder die gevangen is, ieder die gebonden is, dat u ze wil bevrijden in de machtige naam van Jezus. Ja, Vader, dank u wel voor de mogelijkheid wederom voor dit gebed. Dank u wel dat u mij de kracht geeft en de moed geeft om deze gebeden te plaatsen voor ieder die mijn stem kan horen. Ik bid dat dit gebed kracht mag hebben in de machtige naam van Jezus. En iedere kracht van duisternis die mijn broeders en zusters tegenhoudt om dit te doen. Die in de leugens geloven van de boze. Dat ze niets waard zijn. Dat ze niets zijn. Nee, jullie zijn allemaal kostbaar in Gods ogen. Hij houdt van jullie. Hij is jullie Vader. Hij zorgt voor ons. Ja, hij bevrijdt ons en hij geneest ons. En hij wil jou ook helpen. Maar je moet het hem vragen. Open je hart voor hem. Open je mond voor hem. Ga hem persoonlijk dingen vragen. Ga met hem de weg bewandelen. Die relatie met hem. En ja, dan ga je zien dat er machtige dingen gaan gebeuren in zijn naam. Bedankt voor het luisteren allemaal. Ik wil jullie erg bemoedigen. Ik ben blij dat ik het heb kunnen doen. Voor ieder die nieuw is op mijn kanaal, je kan me ook abonneren. Ik wil jullie ook aanraden om te volgen op Spotify. Daar kunnen jullie ook een hartje achterlaten. Een like. Ook op mijn kanaal, als jullie nog vragen hebben of gebeden, kunnen jullie zeker een comment achterlaten. Dan zal ik het lezen. Je kan me ook altijd e-mailen. E-mail staat ook onder de video. Ik wens jullie alle Gods zegen toe. En ik bid dat jullie de vrede en de liefde van God mogen ervaren, dag in en dag uit. Hij gaat met jullie mee.